J'en viens au troisième point. Quelles leçons peut-on tirer de ces crises à succession? Ce sera en 3 points. Primo, je pense que sur le plan économique, il faut reconnaître que nous vivons, que nous traversons une crise systémique. Il ne s'agit pas d'une simple crise passagère, une récession avec quelques problèmes financiers en plus. Non, il s'agit de quelque chose de bien plus profond. Nous vivons en fait la crise de la déréglementation néolibérale. Quelle est la raison d'être de cette folie spéculative qui est loin d'être terminée? La réponse est simple. La bourse rapporte plus que l'économie. La bourse rapporte plus que l'investissement dans l'économie réelle. Et le crédit également. D'un côté, vous baissez les salaires, ce qui est un peu le cas depuis une vingtaine d'années, où il y a une stagnation des salaires. Vous reniez sur la part salariale dans la valeur ajoutée. Mais comme cela réduit aussi la demande, le pouvoir d'achat, c'est le crédit qui prend le relais. Nous avons un taux d'endettement faramineux, dit-on. Ce n'est pas tout à fait faux. Mais cela montre aussi combien ce système économique est irrationnel. Quand on additionne les dettes publiques, celles des ménages, mais aussi et surtout des marchés ou des institutions financières et des entreprises, pour le Royaume-Uni, on arrive à un taux d'endettement de 400% du PIB. Pour le Japon, 350% du PIB. Pour les États-Unis, plus de 300% également. Ce qui signifie que l'on a déjà dépensé 3 ou 4 années entières de richesse avant que cette richesse soit produite. C'est énorme. Certes, ce n'est pas nouveau. Mais la fois précédente, c'était juste après la Seconde Guerre mondiale. Et là, il fallait tout reconstruire et la croissance était forte. Aujourd'hui, nous allons connaître une croissance de 2,5% maximum pendant au moins 5 à 10 ans. Bref, les économies occidentales flottent sur un océan de dettes. De crise en crise, le capitalisme continuera à scier la branche sur laquelle il est assis, à savoir détruire les bases mêmes de son existence. Marx l'avait déjà compris. Les limites du capitalisme sont le capital lui-même, disait-il en substance. Et je pense que cela reflète la nature désormais décadente du capitalisme. Destructeur, il a toujours été, mais aujourd'hui, il est régressif et décadent d'un point de vue économique, social et moral. C'est la première grande leçon que je tire de la crise. Il faut un autre système économique, social, durable et démocratique. Je pense qu'on peut également tirer des leçons politiques de cette crise systémique. Certes, on peut parler des marchés financiers, du capitalisme financier. Et oui, tout cela a quelque chose d'anonyme, d'impersonnel. Ce n'est plus le bourgeois avec son cigare, le haut de forme, veston en queue de pie, quoique. Mais en même temps, il existe encore et toujours une classe dominante. C'est la deuxième leçon que je tire de cette crise. Cette classe, elle existe et il s'agit d'un cercle très fermé. En effet, dans cette crise, le mythe du capitalisme populaire, celui des petits actionnaires, ce mythe, il a éclaté en 1000 morceaux. Ceux qui avaient boursicoté avec leur épargne n'ont plus rien. Les autres, les millionnaires, les milliardaires, ont perdu un petit peu et entre-temps, ils se sont déjà refait une santé. Cette classe est une classe dominante par le pouvoir économique qu'elle détient, par la richesse qu'elle possède et par l'arme du chantage économique qu'elle utilise, sinon par la corruption qu'elle exerce sur les sphères du pouvoir démocratique. Cette classe défend ses intérêts bec et ongle. Elle ne recule devant rien. Cette classe, cette oligarchie, eh bien, elle ne veut pas payer la crise, elle veut que nous la payions. Elle fera tout pour arriver à cet objectif. C'est sa lutte des classes à elle, celle qui est menée par en haut. Et qu'on le veuille ou non, on va vite s'en rendre compte. Ce qui me conduit à la troisième leçon, qui est d'ordre idéologique. Je pense qu'avec cette crise, on peut dire que nous vivons la fin de l'histoire. Souvenez-vous, il y a 20 ans, le mur de Berlin était tombé. Certains proclamaient la fin de l'histoire car le capitalisme avait gagné la partie. L'humanité avait atteint son stade suprême, l'économie avait retrouvé son état naturel. Bref, il n'y avait plus de système, seulement une économie de marché que l'État ne devait même pas encadrer, seulement soutenir ou faciliter. On ne pouvait plus parler de capitalisme, seulement d'une économie de marché. Eh bien, avec cette crise, on commence de nouveau à comprendre que l'on vit dans un système et que ce système dysfonctionne. Cette prise de conscience actualise l'idée qu'il faut intervenir, agir, réguler. C'est timide, mais c'est déjà ça. Et finalement, le capitalisme, il ne tient pas ses promesses. Les promesses que tout le monde peut s'enrichir, tout le monde peut quelque part devenir, gagner la partie et voir ses conditions d'existence s'améliorer.
Plus fondamentalement, le capitalisme, la crise du capitalisme alimente l'idée qu'il faut reprendre notre destin en main. Et donc le train de l'histoire peut repartir. Au niveau objectif, le train de l'histoire ne s'arrête jamais. Mais au niveau subjectif, parfois on a le sentiment que plus rien ne bouge et qu'il est devenu impossible de changer la société. Mais si on laisse faire le capitalisme, on va trinquer et en plus, on va droit dans le mur. Non seulement parce qu'il y a toutes ces crises, mais il y a aussi une autre crise dont je ne parlerai pas, je vous rassure, mais que je crois néanmoins importante, essentielle, je pense bien évidemment à la crise écologique. Bon, verder gaan in het Nederlands. Dat is mijn vierde punt. Waarom heeft rechts de wind in de zeilen? Er zijn de verkiezingsresultaten van Zweden, Oostenrijk, Nederland en ook Vlaanderen. We horen en lezen het dikwijls. De nieuwe rechterzijde heeft de wind in de zeilen en links hinkt achter. Velen ter linkerzijde vragen zich af, waarom zijn we niet populairder? De crisis geeft ons toch gelijk. Inderdaad, waarom scoort de reactionaire rechterzijde? Mijn antwoord is duidelijk en eenvoudig. De sterkte van rechts is een maatstaf voor de zwaktes van links. Hun vooruitgang is het gevolg van onze achteruitgang. En waarom scoort links zo weinig? Omdat in de jaren 90 en 2000 de sociaaldemocratie een ideologische uitverkoop heeft gedaan. De derde weg, Giddens, het marktgegeven, werd aanvaard als eindstation van de geschiedenis. Tony Blair was het voorbeeld, niet alleen voor Gerhard Schröder, voorman van de SPD in Duitsland, maar ook voor Frank van den Broeke bij ons. Het was gedaan met herverdeling. Gelijke kansen was het enige dat de klok sloeg. Rechten met plichten, anders in de hoek. Tegelijkertijd werd het economisch gebeuren verder gedereguleerd. Vooral op het vlak van het beursgebeuren. Niet toevallig werd de City van Londen de grootste beursplek ter wereld. 70% van de derivatives, CDO's, CDS enzovoort, andere beleggingsproducten, 70% ervan werden verhandeld op de beurs van Londen. Merci Gordon Brown. De ideologische uitverkoop heeft de eigen achterban ontwapend, blootgesteld aan het verhaal dat we allemaal kapitalisten zijn. Het is te zeggen dragers van human capital. Dat we ons maar moeten kunnen verkopen op de arbeidsmarkt. Employability, adaptability en nog meer van dat fraais. De overheid, boe, slecht, inefficiënt, leven privatiseringen. Links is opgeschoven naar het centrum en heeft zichzelf onzichtbaar gemaakt. Het is in deze ideologische context dat de economische crisis heeft plaatsgevonden. En wat gebeurde er? De overheid is terug, iedereen blij. Maar nee, want we leven zogezegd boven onze stand. En nu zien we er en der signalen dat in feite de mensen een strijd onder elkaar beginnen in plaats van tegen de machtssferen. En bijgevolg stellen we vast dat de ideologische slinger niet vanzelf terugkeert. Inderdaad, niets gaat vanzelf. Welnu, ik zou de algemene sfeer van defetisme, van teneergeslagenheid willen tegenspreken. Kijk naar Frankrijk. Alle generaties samen op straat tegen de verhoging van de pensioenleeftijd. Jongeren, mijn studenten, begrijpen zeer goed dat langer gaan werken het aantal arbeidsplaatsen eerder zal doen dalen en dat ze langer in precaire situaties zullen moeten werken. 74% van de bevolking is tegen de pensioenhervorming. Een meerderheid steunt de mobilisaties. Sarkozy is nog populair bij 1/3 van de bevolking. Links staat op kop en zou de verkiezingen probleemloos kunnen winnen, moesten ze mogen plaatsvinden. De redenen zijn vanzelfsprekend. Iedereen heeft gezien hoe Sarkozy de rijken bedient met fiscale voorkeurregimes. Hoe de multimiljardaire Liliane Bettencourt zijn partij financiert in ruil voor een fiscaal gunsttarief. Ten aanzien van die tanende populariteit heeft Sarkozy een tegenaanval ingezet, deze zomer. In augustus is hij begonnen met de Roma's. En hij heeft gesteld dat nieuwe Fransen misschien ook hun nationaliteit zouden kunnen of moeten verliezen wanneer ze bepaalde overtredingen begaan. In september patrouilleerden de paras op straat omdat er zogezegd terroristische dreiging was. We weten sinds Machiavelli dat angst altijd gunstig is voor de machtshebbers. De media en de rechterzijde zijn elkaars bondgenoten in een soort politieke economie van de angst. Collectieve angsten aanwakkeren verhoogt de kijkcijfers en duwt de bange mensen in de armen van Big Brother staat. Met alles gaat controleren en verfilmen. Maar Frankrijk toont aan
dat dit niet altijd functioneert. Het toont aan dat de manipulatie van de publieke opinie haar limieten heeft. Op één voorwaarde. Met name dat er een tegendiscours aanwezig is. En als je de Franse linkerzijde iets moet geven, dan is het wel dat. Ideologisch afdrijven is er ook geweest, maar telkens teruggefloten. Men is kritisch gebleven ten aanzien van Europa. Men heeft zich verzet tegen de veiligheidsdoctrine en zero tolerance. Men heeft niet willen meehuilen met de wolven in verband met de migranten, de moslims, de anderen. En dat heeft het links-electoraat redelijk immuun gemaakt ten aanzien van allerlei reactionaire virussen. In dit verband lijkt het mij ook van essentieel belang dat links zich niet van doelwit vergist. De hele rechterzijde begint vandaag een hetze over het falen van het multiculturalisme. Dat migranten een probleem zijn, dat migratie een druk uitoefent op het sociaal systeem. Merkel deed dit nog vorig weekend en natuurlijk krijgt het ook aandacht in de Vlaamse pers. De media vergroten een aantal gebeurtenissen en verplaatsen het probleem. Daarom is een juiste probleemstelling van essentieel belang. Concreet, niet de anderen, migranten, Walen, maar sociale ongelijkheid is het probleem. En vooral ons sociaal systeem staat onder druk omdat het kapitaal steeds minder belast wordt. Daarom, hoe meer er wordt toegegeven aan rechts, zowel qua beleid als qua ideologie, hoe moeilijker het voor de linkerzijde zal zijn om een comeback te maken. Alle toegevingen worden met andere woorden dubbel gefactureerd, in het heden en in de toekomst. Dat betekent ook dat alle toegevingen aan het Vlaams nationalisme tot gevolg hebben dat de achterban begint open te staan voor de leugens van het Vlaams nationalisme, van Bart de Wever. Maar dan hoor je dat liedje dat het electoraat, ons electoraat, enkel in het centrum is terug te vinden. Ik betwist dat. Voor mij stemt vandaag 2/3 van de bevolking zonder te weten wat rechts of links of centrum nog betekent. Maar stel dat ze zichzelf als centrumkiezers beschouwen. Waarom hen achterna hollen? Waarom hen niet overtuigen dat er een beter aanbod is aan de linkerzijde? Wel, om die opdracht uit te voeren, om die opdracht aan te kunnen, is er meer nodig. Eerst en vooral, links moet zichzelf eruit vinden. Links moet opnieuw een verhaal hebben over de wereld, over wat er verkeerd gaat en hoe dit kan opgelost worden. Kortom, een kritiek op het kapitalisme als een onmenselijk, een asociaal, een schadelijk economisch systeem. 2. In de openbare ruimte, de media op café of kantine, moet opnieuw duidelijk zijn waar links voor staat. En dat betekent dus niet, wij komen op voor jullie. Dat is niet voldoende. Het laat nog altijd alle ruimte op voor anderen. Welke politicus gaat zeggen dat hij niet opkomt voor de anderen? 3. En ik denk dat links, en in het bijzonder de Socialistische Partij, opnieuw aan de boom moet durven schudden. Het establishment tegen de schenen stampen. En bijgevolg door mensen zou geleid moeten worden die onkreukbaar zijn. Consequent, niet pleuren zoals dat ze in Gent zeggen. Links en de SPA moet ambitieus zijn. De maakbaarheid van de wereld is geen 19e-eeuws verhaal. Wel in tegendeel. Politiek heeft niets te maken met een chique loopbaan die beëindigd wordt in een zachte plussenzetel van een of andere raad van bestuur. Voor links moet politiek iets anders zijn. Het is een mandaat met engagement en met een voorbeeldfunctie. 5. Links zal maar relevant zijn als het concrete doelstellingen weet zichtbaar te maken en concreet probeert te verwezenlijken. Wij willen een openbare bank. We willen de kloof tussen rijk en arm verminderen. We laten de bankiers en de rijken voor de crisis opdraaien, want zij zijn verantwoordelijk.